السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता 2 जुमों से पहले मैंने हज़रत खलीफत मसीह सानी के खुतबात की रोशनी में चंद खुतबे अमली इस्लाह के बारे में दिए थे और बाज़ असबाब बयान किए थे Vertaling van de vrijdagpreek. Voor de 2 afgelopen vrijdagpreken heb ik in het licht van de toespraken van de tweede Khalifa, van de beloofde Messias, mogen Allah tevreden zijn met hem, enkele vrijdagpreken gegeven over praktische hervorming. Ik heb daarin enkele redenen vermeld die een hindernis vormen op de weg naar praktische hervorming. En ook werd er vermeld dat de hindernissen verwijderd moeten worden als de gemeenschap een hoge status wil bereiken in praktische hervorming. Het werd ook duidelijk gemaakt dat de hindernissen die verband houden met de daden veel zwaarder zijn dan de hindernissen in verband met het geloof. Hierover ga ik vandaag nog meer vertellen. We moeten ons altijd blijven herinneren dat de missie van de beloofde Messias, vrede zij met hem, en zijn komst niet alleen bedoeld was om het geloof te hervormen. Hij heeft duidelijk vermeld dat ook het opbouwen van een relatie tussen de mens en God een praktische hervorming belangrijke aspecten zijn en daarvoor was hij ook verzonden. Een van de doelen van de mens is ook het nakomen van elkaars plichten. En dit hangt alleen af van de daden van de mens. Door goede daden te verrichten, wordt zowel het recht tegenover God als tegenover de mens volbracht. De beloofde Messias, vrede zij met hem, heeft op een gelegenheid vermeld. Ik heb dit eerder ook al enkele keren vermeld. Hij zei, onthoud dat alleen woorden en spraak niet voldoende is, totdat het omgezet wordt in daden. Malfuzat, volume 1, pagina 48, editie 2003,
gepubliceerd in Rabwa. दूसरों को Op een andere mogelijkheid heeft hij vermeld, तरफ फेरेगी weeg jouw और imaan. नतीजतन Imaan wil geloof zeggen. हम हज़रत मसीह Daden zijn de juwelen van de imaan. तकमील में Als de daden van een mens niet correct zijn, बन सके dan is er ook geen imaan. बस हमें Malfuzat, volume 1, pagina 249, editie 2003, gepubliceerd in Rabwa. क्योंकि हमारे गालिब आने का Als we ons willen inzetten voor de missie van de beloofde Messias, vrede zij met hem, हमारी en zijn doelen willen vervolledigen, moet iedereen met zijn hart en ziel proberen om de hindernissen op het pad van praktische hervorming te verwijderen. हमारे गालिब आने का मकसद Hierdoor zullen anderen hun aandacht op ons richten, और दुनियावी met als gevolg dat wij helpers zullen zijn van het volbrengen van de missie van de beloofde Messias en het daartoe zullen bijdragen. लेकिन अगर हमारे Wij moeten nadenken में over wat we moeten doen om dat te bereiken. दुनिया को क्या जरूरत पड़ी है Want een grote wapen ये हमारी बात van onze overwinning is ook de praktische hervorming. Doordat wij बातों को onszelf gaan hervormen, zal er in ons een kracht ontstaan, और फिर मजबूती waardoor we andere mensen kunnen hervormen. पर कायम रहने की जरूरत है Ons doel van overwinning is niet iemand overheersen of andere wereldse doelen bereiken. करने की जरूरत है Integendeel, we willen जबकि de harten van de mensen naar God दुनियादारी en zijn erkende profeet, vrede en zegeningen van God zij met hem, brengen. पहले से Als er tussen ons en de anderen geen verschil is, waarom zouden mensen dan naar ons luisteren? We moeten ons रखते हुए handelingsvermogen versterken en daarna ons er stevig aan vast blijven houden. We moeten de wereld waarschuwen in de plaats van dat wij gewaarschuwd worden. निकालने के Vandaag, als de mensheid zich meer en meer richt tot het wereldse en het materiële, moeten wij nog meer als daarvoor onze situatie in oog houden. लेकिन इसके रास्ते En met dit in ons gedachte moeten we ons losmaken van de wereldse invloed. ऐसी ताकत पैदा En het is nodig लोगों को दूर कर सकें dat we de wereld uit de greep van de Satan हमें halen, दुनिया zodat we onze plichten tegenover God volbrengen कवायद en zodat wij de meerderheid van de wereldbevolking worden. लागू करें Maar er zijn veel hindernissen और उसको en daarom moeten we een kracht opwekken in ons die deze hindernissen zullen verwijderen. देनी होगी We moeten enkele regels vormen waaraan iedereen zich aan houdt en het ook naleeft. Hiervoor हम moeten we onze zielen opofferen en een sfeer creëren en pas als we dat doen, zullen we succesvol zijn. Ik heb in de vorige vrijdagpreek दुनिया al gezegd dat de wereld gekrompen is en dat de mensheid zich dichter bij elkaar is gekomen. Het lijkt alsof we één stad zijn geworden, घर में of beter één wijk. Het kwaad dat zich duizenden mijlen ver bevindt, is aanwezig in alle huizen door de media. हुई लिहाज से हम देखें En het goede dat zich zo ver bevindt, is daardoor ook aanwezig in alle huizen. बहुत ज्यादा तेज है Over het algemeen is te zien dat het kwaad zich sneller verspreidt dan het goede. पहले भी कई मौकों पर Zoals ik eerder al op verschillende gelegenheden heb vermeld, zijn de standaarden van het goede en het kwade veranderd. Iets wat in een islamitische maatschappij slecht is voor de wereldse maatschappij, जो अब तक die nu bijna volledig atheïstisch is, niet slecht. इसमें ऐसी कोई बात नहीं Het wordt zelfs beschouwd als een goede zaak. इसको हम बुराई समझते हैं De beloofde hervormer, एक बहुत मामूली Hazrat Muslim Maud, mogen God tevreden zijn met hem, के heeft het voorbeeld aangehaald van een gewoonte in het Westen, बस मुस्लिम namelijk het dansen. उन्होंने In de tijd van de beloofde hervormer, Hazrat Muslim Maud, mogen God tevreden zijn met hem, रवाज है was het geen gewoonte, oftewel
Mensen moesten op zijn minst hiervoor naar een speciale plek gaan. नाम नहीं था. Tegenwoordig is het toegankelijk voor iedereen op de televisie en internet. खास In sommige huizen zijn er voor plezier discotheken geopend. In sommige familiefeesten wordt er ook gedanst. Vooral op trouwfeesten wordt er voor plezier en blijdschap op onbeschaamde wijze gedanst. नाच के बाद In een huis van een Ahmadi mag dit in geen geval gebeuren. Hieraan moet speciaal aandacht worden gegeven. ये नाच वगैरह Hoe dan ook, ik was aan het verwijzen naar de beloofde hervormer, के ऊपर Hazrat Musliman. और खुशी के Mogen God tevreden zijn met hem. नाच किए जाते हैं. Hij zei dat dansen nu een gewoonte is geworden in het Westen, एक अहमदी घर terwijl dat vroeger als niet goed wordt beschouwd werd. इस पर खास तौर Maar nu, langzamerhand, hebben mensen het हवाले से बात een gewoonte van gemaakt. कि आपने फरमाया कि अब मगर Eerst dansten mannen en vrouwen hand in hand. Daarna gingen ze dansen met de gezichten kort bij elkaar. En daarna werden deze afstanden nog kleiner. Khutbah Mahmoud, volume 17, pagina 432, vrijdagpreek van 3 juli 1936, gepubliceerd in Le Rabat. Zoals ik al heb gezegd, ये मुंह करके नाचते is op het gebied van dansen geen grens van onbeschaamdheid. तो जैसा कि मैंने कहा Op tv wordt er gedanst अब तो ये नाच के in onthullende kleding. बेहूदगी की कोई हद नहीं रही. Waarom is dit zo verspreid? नंगे लिबासों में Alleen टीवी पर नाच omdat de mensen die slechtheid verspreiden, ये क्यों dit met standvastigheid blijven doen. Ondanks het feit कि बुराई फैलाने dat de wereld er tegen is. En ze hebben geen aandacht gegeven met wat de wereld zei. Uiteindelijk zijn ze succesvol geworden in hun opzet. इकरार से कायम रहे. Nu wordt er zelfs in Pakistan, परवाह नहीं की. dat een islamitisch land is, आखिर एक als entertainment en in naam van vrijheid onbeschamende beelden en naaktheid getoond. उसके टीवी पर Het lijkt erop dat het kwade over de hersenen van de mensheid is beginnen heersen, door het standvastigheid van slechtheid. गोया Als we er tegenover willen staan, बुराई hebben we een goede plan अपने इस्तिकलाल en opofferingen nodig. Als dit niet gebeurt, के जहनों zullen we nooit succesvol zijn. बस इसके मुकाबले पर आने के लिए Het is nodig dat we veel nadenken, reflecteren en doorzetten. We moeten de zaken op ons nemen, waardoor we de hindernissen kunnen verwijderen. कामयाब Waardoor we binnenin de kracht kunnen opwekken, waarmee we het kwade kunnen bestrijden. इन De चीजों beloofde hervormer, Hazrat Muslimaud, mogen God tevreden zijn met hem, कर heeft ये रोकें op een uitstekende wijze uitgelegd hoe we het kunnen verkrijgen. Hij zei dat er 3 zaken zijn die praktische hervorming in een mens kunnen opwekken. En deze zijn ten eerste de wilskracht, मुकाबला कर सकते ten tweede de juiste en de volledige kennis, en ten derde het handelingsvermogen. माउद रिजवान Er zijn 2 bronnen van krachten, namelijk de wilskracht en het handelingsvermogen. इस्लाह के लिए De juiste en de volledige kennis is hetgeen wat ertussen भी ligt मिल सकती है. en de 2 basiskrachten beïnvloedt. चीजें हैं. De juiste kennis heeft zowel invloed op het handelingsvermogen als op de wilskracht. 3 कुव्वत अमल. Khutbah Mahmoud, volume 17, असल pagina 440, vrijdagpreek van 10 juli 1936, gepubliceerd in Rabat. We moeten in ieder geval eraan blijven denken इन दोनों की dat de wilskracht en het handelingsvermogen de 2 basisbronnen zijn, ये दोनों die effect hebben op de praktische hervorming. असर डालती है. Daarom moeten we onze wilskracht versterken en alle gebreken in het handelingsvermogen verwijderen. कुव्वत इरादी पर भी असर डालती Als ons voornemen om het kwade te bestrijden sterk is, dan is het mogelijk om het te stoppen. De wilskracht zal pas in gebruik kunnen gesteld worden है. कुव्वत इरादी als we onze zwakheden in het handelingsvermogen चीजें en onze zwakheden in onze kracht wegwerken. असरअंदाज. Zonder dat kan geen hervorming plaatsvinden. कुव्वत Als we op dit vlak nagaan hoe groot ons vastberadenheid is in onze kracht, dan zien we dat er weinig gebrek is in onze voornemens. नक्स को Want दूर करने की volgens de voornemens
wil de hele jamaat, of toch de meerderheid ervan, dat er taqwa wil de rechtvaardigheid zeggen, en zuiverheid in hun opgewekt worden, zodat ze de boodschap van de islam kunnen verspreiden, dat ze de liefde en nabijheid van Allah kunnen bereiken. Hazrat Muslim Maud verklaarde dit als volgt, dat dit bewijst dat onze kracht van vastberadenheid wel krachtig en standvastig is, maar de resultaten toch niet goed zijn. Dus is er zeker in één van deze twee dingen iets niet goed. Of we hebben geen voldoende en ware kracht van vastberadenheid, die nodig is voor daden, maar hebben we wel voldoende kracht van vastberadenheid, die nodig is voor de verbetering van het geloof. Daarom is er wel verbetering van het geloof, maar omdat er voor de verbetering in de daden kracht van vastberadenheid nodig is, die niet in ons was, zijn we niet geslaagd in de verbetering van onze daden. En dan moeten we ook toegeven dat er gebreken zijn in onze gebeden. Het aanbidden van Allah, dat wij erkennen, is ook gebrekkig. En daardoor is de kracht van onze daden verlamd. En de invloed accepteert de kracht van vastberadenheid niet. Dus de kracht van onze daden is verlamd en de invloed accepteert de kracht van het vastberadenheid niet. Oftewel, de steun en hulp zijn te zwak die nodig zijn om deze dingen te accepteren. In deze situatie zal er niets gebeuren totdat we ons niet genezen door beïnvloeding, door de kracht van de indruk of door de kracht van onze daden. Bijvoorbeeld is er een student, hij leert zijn les, maar kan het niet onthouden, totdat zijn hersenen goed functioneren, want anders, hoeveel hij ook leert, hoeveel keer hij het ook studeert, of hoeveel keer je ook probeert te leren, het zal niet lukken. Khutbaat Mahmoud, volume 17, pagina 435 tot en met pagina 436, van 10 juli 1936, gepubliceerd in Rabba. Dus om de hersenen goed te laten functioneren, moet de oorzaak gezocht worden, zodat er een goede verbetering komt, oftewel, de manier van leren moet veranderd worden. In Pakistan is het de gewoonte om alles van buitenaf te leren, ook al begrijp je het niet. Ze studeren daar veel studenten. Ze zijn er ook heel goed in. De meesten kennen elk woord van hun boek. Maar als ze in het leersysteem van de westerse landen komen, en het systeem van hier is anders, men moet alles begrijpend leren, en het is meestal zo, dat degenen die daar minder punten behaalden, hier betere punten behalen, en al snel dit systeem kunnen aannemen. En degenen die daar goede punten behaalden, behalen hier mindere punten. Wanneer onze scholen van onze jamaat in Rabba met dwang werden afgezonderd van het bestuur van de regering en werd gevoegd aan het bestuur van de Aga Khan Universiteit, en omdat het leersysteem daar anders was, schreven vele studenten na het registreren dat hoeveel punten zij in het normale Pakistanse leersysteem behaalden en die ze nu niet meer behalen en ook niet meer begrijpen wat er aan de hand is. Dus meestal gaat het niet alleen om het verstand. Ook als het verstand goed is, kun je niet goed studeren. Dit is niet alleen de zwakte van het verstand, maar er zijn ook andere oorzaken. En als ook het verstand zwak is, wordt het nog moeilijker, dan moet de manier van studeren veranderd worden. Hier zijn ook speciale scholen voor minder beschaafde kinderen. Zij krijgen er aandacht en meestal worden deze minder beschaafde kinderen zeer goede studenten. Aldus, de manier van daden maakt de mens bezorgd.
En als de goede manier niet wordt aangenomen, slaagt men niet. Dus de hersenen moeten zich ook aanpassen aan de manier van de daden die aangeraden is. Zonder dit is succes onmogelijk. Dus wij moeten voor de verbetering van onze daden aandacht geven. We moeten zien op welk doel van onze hersenen onze voornemens voor goede daden geen invloed heeft. En dan ervoor zorgen dat we beïnvloed worden en er een verbetering komt in onze daden. We moeten de hindernissen proberen te verwijderen die deze weg blokkeren. Dan moeten we zien wat de standaard is van onze gebeden. We moeten zien hoeveel goede intenties, oprechtheid en loyaliteit er is in onze doorzetting voor goede daden. Er zijn 2 hindernissen die de weg van verbetering van de daden blokkeert. De eerste is de zwakte in de kracht van vastberadenheid. En het tweede is de zwakte in de kracht van onze daden. Maar, zoals eerder gezegd, is er tussen deze 2 nog een vorm van zwakte in de verbetering van onze daden, en dat is zwak zijn in het verrichten van goede daden. Deze hebben van beide kanten een invloed. We zien in het praktische leven dat onze voornemens volgens onze kennis is. En dat onze daden ook volgens onze kennis zijn. Een voorbeeld hiervan is dat als de mens niet weet dat er een leger van duizenden zijn huis gaat aanvallen, maar alleen weet dat er iemand gaat aanvallen en dat het misschien maar 1 of 2 mensen zullen zijn, dan bereidt hij zich daarop voor. Maar als hij zou weten dat er duizenden gaan aanvallen, zou hij zich anders voorbereiden. Aldus, door te weinig kennis ontstaat er een gebrek en verslechtert de gezondheid van de kracht van vastberadenheid. Zo probeert de mens meestal iets op te pakken en denkt dat het licht is terwijl het zwaar is en kan het niet tillen. Maar als hij eenmaal beseft dat het zwaar is, levert hij meer kracht, doet meer zijn best en verandert de manier van oppakken en pakt het dan ook op. Dus er is geen uitwendige kracht die de tweede keer erbij komt, maar door de juiste kennis te krijgen en door op de juiste manier zijn kracht te gebruiken, slaagt hij erin. De bekwaamheid gegeven door Allah is aanwezig. Als die bekwaamheid en kracht op een juiste manier wordt gebruikt, dan is het werk makkelijk gedaan. Of is het werk beter gedaan. En dit gebeurt door de kennis. Als de bekwaamheid niet juist wordt gebruikt, ontstaat er ook schade bij gewone zaken. Dit principe is hier belangrijk. Voor het gebruik van de bekwaamheid, van onze daden en om zich van de zwakte in goede daden af te zonderen. Hiervoor moet de kennis uitgebreid worden, zodat men volgens de kennis de juiste kracht gebruikt om zijn minpunten te overwinnen. Hazrat Muslim Maud zei ook dat Allah in elk persoon een kracht heeft geschonken om te kunnen vergelijken, waarmee hij 2 dingen kan vergelijken. Die beslist dat voor een bepaalde werk zoveel kracht nodig is. Het kracht is niet in de hand van de mens, maar is in de hersenen opgeslagen. Als iets bij de eerste keer niet lukt, zoals het voorbeeld van iets oppakken was vermeld, zegt de mens tegen zijn hersenen om veel kracht te sturen wanneer het ding niet opgepakt kan worden. En door de komst van deze kracht wordt het makkelijker om het op te pakken. En deze kracht, om te kunnen vergelijken, komt via de kennis. Ook al is het inwendige kennis of uitwendige kennis. Met de inwendige kennis wordt observatie en ervaring bedoeld.
En met de uitwendige kennis wordt het geluid van buiten die in de oren komt bedoeld. Zoals het voorbeeld was gegeven van een aanval. Om op de hoogte te blijven van de aanval van buiten, houdt het geluid van buiten de mens op de hoogte. Maar het gegeven voorbeeld van iets op te tillen, daar moet de kracht om te vergelijken zelf beslissen. Eerst kon het niet opgepakt worden, omdat eraan gedacht werd dat het niet zo zwaar zal zijn als het bijvoorbeeld 10 kilo was. En er werd gedacht dat het 5 kilo was. En daardoor werd er dus minder kracht gebruikt. Nu moet er kracht worden gegeven om 10 kilo op te pakken. Als dit principe voor ogen gehouden wordt, beslist de kracht om te vergelijken en om zoveel kracht te leveren voor de doorzetting, om een daad te kunnen verrichten. Meestal is door te weinig kennis is er geen verbetering van daden. En de kracht om te vergelijken geeft niet het juiste bericht over hoeveel kracht nodig is voor de verbetering van de daden, wegens het gebrek van kennis. Khutbat Mahmoud, volume 17, pagina 437, tot en met pagina 438 van 10 juli 1936, gepubliceerd in de Rabwa. Vergelijkingsvermogen zal alleen ontstaan wanneer men kennis heeft van iets. Als men kennis heeft, dan zal men bedreven worden hoe men iets kan gebruiken. Als men geen kennis heeft, kan men dat werk niet verrichten. Door dit gebrek aan kennis, of het hebben van verkeerde kennis, leidt dit tot het begaan van zonde. Dus wanneer een kind opgroeit tussen mensen die zonde begaan of steeds schuldig zijn aan zonde en telkens te horen krijgt dat men in de wereld geen kans krijgt zonder leugens, dan zal dit kind beginnen te denken dat men in de wereld geen succes kan behalen zonder te liegen. Ik wil ook nog wat laten herinneren hier over degenen die asiel aanvragen hier. Ik weet niet waarom ze denken dat zonder een lang verhaal of zonder een verhaal vol met leugens hun aanvraag niet zal veranderd, ze niet zal aanvaard worden. Terwijl ik meerdere malen heb gezegd dat de aanvraag veel sneller wordt aanvaard wanneer er een kort en waar verhaal wordt verteld. Zo ken ik vele voorbeelden. Vele mensen hebben me verteld dat ze een korte en juiste verklaring hebben gegeven en dat hun aanvraag binnen een paar dagen werd aanvaard. Hiervoor is het al genoeg dat de mentale kwelling hen te veel is geworden, waar er steeds vrees is voor hunzelf en voor hun kinderen. Er zijn vele moeilijkheden. Men kan niet naar school gaan, men wordt op school gepest, zo zijn er vele zaken. Op dit gebaseerd worden de meeste aanvragen aanvaard. Men moet zich aan de waarheid houden en vertrouwen hebben in God de Almachtige. Als er dan ook in het bijzijn van kinderen wordt gesproken over we hebben de rechter dit verhaal verteld of dat verhaal verteld, denken de kinderen dat liegen geen zonde is. Misschien zou onze aanvraag niet aanvaard worden als we niet logen, of misschien zouden we geen voordeel gehad hebben. De gedachte ontstaat dat liegen de sleutel is die leidt tot succes. Deze gedachte ontstaat. Wie spreekt er vandaag nog de waarheid? Dit alles ontstaat in de gedachten van kinderen, na het horen van wat volwassenen zeggen. Hun verstand wordt dan begrensd door de gedachte dat liegen helemaal niet erg is. Wat is hier dan het gevolg van? Het gevolg is natuurlijk dat dit kind als volwassene overal waar hij de kans krijgt gaat liegen. Zijn vergelijkingsvermogen zal beslissen en het zal meteen de beslissing geven dat het gevaar te groot is, lieg maar. Er is hier niets ergs aan. Zo is het ook met roddelen.
Wanneer een kind overal om zich heen mensen hoort te roddelen, zal hij als volwassene, wanneer hij de kans krijgt, ook zal gaan roddelen. En hij zal denken dat hij voordeel heeft aan roddelen. और चंद दिनों में केस Zijn vergelijkingsvermogen zal zeggen, iedereen इसके लिए तो यही काफी है om je heen roddelt. कि दिमाग Dus is er niets mis mee als jij ook roddelt. अपना भी धड़का Alsof het een zonde is, maar toch geen grote zonde. Hierover is al gesproken in een vorige preek, Khutbah, जाते हैं। dat bij het verbeteren van daden een zeer grote hindernis is. Dat men denkt dat er grote zonden en kleine zonden zijn en dat het niet erg is deze te begaan. और फिर खुदा ताला Eens dat de mens deze zonde heeft begaan, is het ook moeilijk om ermee te stoppen. जब बच्चों के सामने जिक्र हो Die men आज को ये कहानी सुनाई और वो सुनाई van de omgeving gekregen heeft, geeft het de mens niet de kracht die men nodig heeft अगर झूठ om zonde te overwinnen. तो हमारा केस पास ना होता शायद Zoals het voorbeeld werd gegeven झूठ over het tillen van gewicht. ये तस्वर De पैदा zwakke kracht kon geen zwaar gewicht heffen, maar wanneer de gedachte चाबी है de kracht gaf om zwaarder gewicht te heffen, पैदा हो जाता kon het arm het zwaar gewicht wel heffen. Maar als het vergelijkingsvermogen het bevel van de gedachte niet verzond, zou het niet mogelijk zijn om het zware gewicht te heffen. Dit principe is ook geldig bij het wissen van zonde. De mens heeft de kracht om zonde te weerstaan, maar wanneer de kans zich voordoet, zegt dit vergelijkingsvermogen, het is een kleine, onbeduidende zonde en het begaan van deze zonde biedt voordeel. कि बड़े होकर जहाँ In dit geval geeft de gedachte geen kracht झूठ बोलने om deze zonde te weerstaan. वो अपनी Het besef sterft uit, फैसला चाहे of anders gezegd, het voornemingsvermogen verdwijnt en de zonde wordt begaan. Dus voor het verbeteren van de daden zijn 3 zaken nodig. तेरा गीबत है Eén daarvan is het sterk zijn, betreft het voornemingsvermogen. Nog één हम लोग ही is कर रहे हैं een overvloed van kennis तो उसके सामने en het handelingsvermogen versterken. और वो समझता है Dit is ook zeer belangrijk. गीबत की Men moet ook onthouden dat de overvloed aan kennis deel uitmaakt van het voornemingsvermogen, गीबत करते हैं omdat het voornemingsvermogen toeneemt met kennis. हरज Men kan ook zeggen dat ze gemotiveerd wordt om daden te तो verrichten. है Als dit samengevat betekent dat men voor het verbeteren van daden 3 zaken nodig heeft. Eerst de kracht van het voornemingsvermogen, समझा जाता है dat het in staat is grote werken te verrichten. De overvloed aan kennis is nodig, zodat het voornemingsvermogen het besef houdt over wat goed is en wat slecht is. यहाँ इंसान में Dat het goede altijd ondersteund wordt कुव्वत en men alle kracht zet om hiernaar te werken. अगर वो Dat men niet door verwaarlozing de kans laat gaan. दिया है Het derde को is het handelingsvermogen, zodat ons lichaam volgens onze voornemens beweegt. Niet volgens slechte voornemens, की गई थी maar volgens de goede voornemens en dat er niet geweigerd wordt वजन को उठा ना om bevelen te volgen. लेकिन जब दिमाग ने ज्यादा वजन Deze zaken zijn de basis om zonde te verwijderen en de daden te verbeteren. We moeten ons voornemensvermogen als die uitstekende officier maken, die zijn bevelen volgens zijn kracht, macht en principes doet opvolgen, en geen andere interesses over zich laat domineren. सामने आता है We moeten kleine en grote zonden niet op ons laten domineren. कि इस गुनाह में हर्ज क्या है Juiste kennis zal ons beschermen van fouten, die ontstaan door onjuiste vergelijkingsvermogen, तो दिमाग फिर गुनाह को waarvan ik al een voorbeeld heb gegeven, मिटाने की ताकत नहीं भेजता dat het besef verdwijnt. वो हिस्स मर जाता De mens blijft bezig या हम कह सकते met het doen van kleine en grote zonden. En de kans tot verbetering gaat verloren. In sommige gevallen गोया
is het zelfs zo dat door gebrek aan kennis het voornemingsvermogen geen beslissing kan nemen over wat er gedaan moet worden. Zo is het ook dat als het handelingsvermogen sterk is, dan zal het ook onjuiste aanwijzingen van het voornemingsvermogen accepteren. Hazrat Muslim Maud heeft ook over dit vermeld. Dat men hier moet onthouden dat er 2 types zwakten van het handelingsvermogen zijn. De ware en de onware. Bij de onware is het zo dat de kracht er wel is, maar door gewoonte is verroest. Bij de ware is het zo dat het voor een lange tijd niet gebruikt is en dat het als een stervende is, dat men hulp of steun van buitenaf nodig heeft. Een voorbeeld voor ons ware zwakte is waarbij een persoon wel de kracht heeft om zwaar gewicht te heffen, bijvoorbeeld 40 kilo te heffen, maar doordat hij niet de gewoonte heeft om te werken, zal hij het niet kunnen heffen. Hierdoor zal hij stress en zenuwen krijgen wanneer hem gevraagd wordt dit gewicht te heffen. Als deze persoon zichzelf dwingt, kan hij het gewicht heffen en bereikt hij succes. Het voorbeeld van ware zwakte is dat men door lang niet te werken de kracht om te werken verliest. Dat hij dan niet meer dan 10 tot 20 kilo gewicht kan heffen. Deze persoon moet bij het heffen van dit gewicht hulp krijgen. Voor zijn verbetering en het vermeerderen van zijn voornemensvermogen en zijn handelingsvermogen heeft men andere tactieken nodig. Als men geen overvloed aan kracht heeft, moet men bronnen van buitenaf gebruiken om de nood te vullen. Ditzelfde geldt voor het verbeteren van daden. Voor verschillende mensen zijn verschillende handelingen nodig. Voor sommigen is het nodig dat er een handelingsvermogen wordt gecreëerd. Voor anderen is het nodig dat er hulp van buitenaf komt. Khutbat-e Mahmoud, volume 17, pagina 441, van 10 juli 1936, gepubliceerd in Rabba. Op dat moment moet de maatschappij, de gemeenschap, de suborganisaties hun rol spelen. Wij moeten voor de verbetering van onze daden onze aandacht vestigen op deze zaken. Het is niet nodig dat we deze zaken creëren. Wij moeten ons voornemingsvermogen en ons handelingsvermogen versterken, zodat het doel van de missie van de beloofde Messias, zegening en vrede zij met hem, kunnen vervullen. Dat onze talenten en onze krachten die Allah de Almachtige ons gegeven heeft, niet verdwijnen na verroesting. Dit zal ik, inshallah, een andere keer verduidelijken. Als laatste vermeld ik nog gezegdes van de beloofde Messias. Vrede en zegeningen zijn met hem. Hij heeft gezegd, het willen van de hervorming van Allah de Almachtige en het kracht besteden hieraan, dit zijn de manieren van geloof. Malfuzat, volume 1, pagina 92, editie 2003, gepubliceerd in Rabwa. Het willen van hervorming van Allah de Almachtige, het versterken van het voornemingsvermogen door middel van gebed, het besteden van kracht hieraan, dit alles is het tonen van voornemingskracht en handelingskracht. Als het tonen hiervan het hoogste niveau bereikt heeft, dan is dit geloof. Dan moet de mens alles voor het verkrijgen van plezier van Allah de Almachtige. Dan doet de mens alles voor het verkrijgen van plezier van Allah de Almachtige. Alle aandacht blijft dan bij het bereiken van zijn plezier.
De beloofde Messias, vrede zij met hem, heeft vermeld, toon alleen een voorbeeld van je eigen daden. En dat hierin een schittering aanwezig is, zodat anderen dit accepteren. Malfuzat, volume 1, pagina 116, editie 2003, gepubliceerd in Rabbah. Want, totdat hier geen schittering in is, accepteert niemand het. Totdat in je innerlijke toestand geen zuiverheid en schittering is, zal niemand dit willen kopen. Totdat je karaktereigenschappen niet van het hoogste niveau zijn, zal je nergens komen. Voor het verbeteren van daden is veel moeite en voortdurend toezicht nodig, zodat Ahmadis hun doel om Ahmadi te zijn kunnen vervullen, zodat we volgens de wens van de beloofde Messias, zegeningen en vrede zijn met hem, onszelf echte moslims kunnen maken. Mogen Allah de Almachtige ons hiertoe sterkte geven. Na het gebed zal ik ook janaza gebed leiden van de Heer Master Mushriq Ali Sahib uit Calcutta, India. Hij was sinds een jaar ziek. Zijn zonen hadden hem ook naar Japan gebracht voor behandeling. Daar was hij een beetje beter geworden. Nu was hij bij zijn dochter in Qadian. Hij kreeg in 1965 de mogelijkheid om met de Beit de Ahmadiyya gemeenschap in te treden. Hierna was hij tot zijn laatste momenten bezig met het verkondigen van de godsdienst. Hij was 48 jaar bezig geweest met het dienen van de religie en kreeg de kans om te dienen als secretaris tabligh. Qaid Khuddam al-Ahmadiyya, Nazim Ansarullah Bengal, Naib Amir en Amir Calcutta. En dan provinciale Amir Bengal en Assam. Zo was hij ook toezichthouder van de werken van tabligh in Nepal, een lid van de vereniging Waqf-e-Jadid Qadian. Hij publiceerde het blad Al-Bushra in het Bengaals, met veel liefde, en hij verstuurde het ook zelf per post. Nazir Allah Sahib, Qadian, Inam Gauri zegt dat hij met hem vele reizen maakte in Bengaal en Assam. Hij keerde niet af om jalsa's, bijeenkomsten en toespraken te houden in gevaarlijke omstandigheden. Hij zegt dat Allah de Almachtige zorgde dat ze samen in zeer slechte omstandigheden konden veilig vertrekken. De wagen en het vrachtgoed werden beschadigd, maar de leden bleven ongedeerd. Zonder aarzeling nam hij hen mee naar gevaarlijke plaatsen. Hij praatte dan tijdens het reizen over de regio en over het tekenen van hulp van Allah, de Almachtige. Tijdens zijn aanwezigheid werden er veel gemeenschappen opgericht in Bengal en Assam. Hij was zeer dapper, vertrouwensvol en darwish persoon. Hij was Musi. Hij is begraven in Behishti Maqbara in Qadian. Onder zijn nabestaanden zijn er 3 dochters en 2 zonen. Een van de zonen is Mr. Ismatullah, die nazams en dergelijke reciteert tijdens Jalsa Salana. Bijna ieder lid van de Ahmadiyya-gemeenschap zal hem wel kennen. Zijn nazams zijn ook te horen op MTA. Mogen Allah, de Almachtige, de status van de overledene verhogen en zijn kinderen de kracht geven om in zijn voetstappen te treden. Amen. قائد خدام الحمدیہ ناظم انصار اللہ بنگال نائب امیر اور امیر کلکتہ پھر لمبا عرصہ صوبائی امیر بنگال و آسام کی حیثیت سے خدمات بجا لانے کی توفیق ملی. اسی طرح نیپال کے تبلیغی امور کے نگران اور انجمن وقف جدید قادیان کے ممبر رہے. بنگالی زبان میں رسالہ البشرا بڑی محنت سے شائع کرتے اور لوگوں کو پوسٹ بھی خود ہی کرتے تھے. مکرم مدرسہ والا قادیان انعام غوری صاحب کہتے ہیں کہ میں نے آپ کے ساتھ بنگال و آسام کے متعدد سفر کیے. پرخطر ماحول میں بھی جلسے اور تقاریر کرنے سے باز نہیں رہتے تھے.
کہتے ہیں 3 مرتبہ تو خاکسار کے ساتھ نہایت مخدوش حالات میں سے بحفاظت نکلنے کا اللہ تعالیٰ نے سامان فرمایا. گاڑی اور سامان وغیرہ کو نقصان پہنچا لیکن ممبران محفوظ رہے. ہر خطرے کی جگہ پر لے جایا کرتے تھے بے دھڑک ہو کے. موصوف کے ساتھ دورہ کرتے ہوئے ہر علاقے کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے تائید و نصرت کے نشانات کا تذکرہ جاری رہتا. بنگال و آسام میں متعدد جماعتیں مرحوم کے دور میں قائم ہوئیں. نہایت دلیر اور متوکل اور درویش صفت انسان تھے. مرحوم موسی تھے. بشتی مقرر قادیان میں تدفین ہوئی ہے. ان کے پسماندگان میں 3 بیٹیاں اور 2 بیٹے ہیں. ایک بیٹے تو جماعت احمدیہ کا ہر فرد تقریباً جانتا ہی ہوگا، عصمت اللہ صاحب ہیں جو جلسہ سالانہ میں نظمیں وغیرہ پڑھتے ہیں. ایم ٹی اے پر ان کی نظمیں ہیں. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے اور ان کی اولاد کو بھی ان کی نیکیوں پر قدم مارنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله